bereikt met de Venezolaanse staatsoliebedrijf. PDVSA betaalt $450 miljoen in 10 jaar tijd. Het is de uitkomst van een langlopend overleg. Er is ook een arbitragezaak bij het Europese Hof hierover, omdat enerzijds Curaçao geld eist van PDVSA. Aan de andere kant zegt PDVSA dat ze geld krijgen van Curaçao. Nou, dat is dus nu tot een akkoord gekomen. En dat akkoord behelst dat Venezuela PDVSA $450 miljoen in de komende 10 jaar aan Curaçao betaalt. En ook wordt er nog $21 miljoen overgemaakt voor achterstallige verplichtingen voor de periode dat PDVSA de Curaçaose raffinaderij gebruikte. De claims komen hiermee te vervallen en die claims gingen onder meer over achterstallig onderhoud van de geleasede raffinaderij en schade aan het milieu. Minister-president Kilma Pek-Pisas is heel blij met het akkoord en bedankte president Nicolás Maduro ook voor zijn